Huh? Ga even naar mijn video kijken. Kan je kijken als ik live ben? Dan zegt hij. Oh, oké. Maar hij zegt dat hij uit en aan gaat. Ja, als je naar je partyscherm gaat, dan gaat hij er niet uitzenden. Hé, wat de fuck is die streep daar? Bij agency. Wat zei je? Wat is die streep? Ja, echt hè. Ik weet niet wat dat is. Vanochtend had ik dat ook gezien. Kom even daar naartoe. Wacht, kom even daar naartoe. Maar dat event is maandag, maar ik kan nog niet kijken. Moet jij kan die ook niet kijken, hè? Wat? Jij kan die event ook niet kijken, hè? Hoezo dan? Jij moet trainen op maandag, ik ook. Ja, maar ik ga gewoon niet. Ja, als je van een game niet gaat, ben je wel echt. Ja, hoe moet je uitleggen? Geen. Kom hier, Lambert. Je zit alle mensen maar boeien. We willen dit wel niet. Spinnenkanker. Eentje nog? Lekker. Niemand heeft bij dat kistje geland? Ik heb die kistje. Pak die kistje, pak die kistje. Pak die handy. Oh, handy. Ik niet, nog niet. Er is iemand. Achter je. Lama. Dood? Lekker. Is er nog een? Met Ik ben bijna dood. bennetjes. Wat is Midas? Hey, geef me een. Heb je hem? Hierboven is Midas, hierboven is Midas, kan je. Maar... Wat iemand mooi moeilijk. Hoe kom je daar? Oh daar, zo. Ik heb Midas. Ik heb die bird, Mootje. Nee. Nee, ik moet hier komen. Oh, koud is mooi. Ik kom even naar jou, rustig. Mootje, ik heb... Mag ik drinken? Geef die keycard. Pak die keycard. Kom dan naar de keycard. Ja, mag even. Oh, ik moet er nu komen. Hey! Wat de fuck? Wat gebeurt er allemaal? Kom op het. Ja, fuck. Nee! Wat was je allemaal aan het doen? Als ik had 20 HP. Ja, oké, wacht. Ga kijken op je telly als ik live ben. Dat kan niet, ik moet nog alles inloggen, Mootje. Oh, echt? Ja, ik heb toch een nieuwe telefoon.
Maar doe dan op Babs vertellen dan of zo. Ik weet niet. Lekker. Kussel. Gaat lekker hoor. Hoor naar moeder even. Ja, het is pizza gedaan. Oh, veel serieus. Echt waar. Nu heb ik het voor gezegd. Oei. Echt 103 hele smart tickets uit. Die paksie. Ja, die was er niet allemaal goed zijn die daar Nee. Pakje. Hou het bij. From Michigan and what I wait 2000 the whole road got. Kom nog een keer naar de agency, we got the wishing. Ben je gek in je kolos? Ik ben Leafy, waar zullen we naartoe? Ja. Kom Holly. Holy moly dollar. Holy moly. Nee, kom zelfmoordje. Ja, tuurlijk, is goed. Daar kleppen we iedereen, dat weten we. Jawel. Er komen echt heel weinig mensen hoor. Wij zijn de enigste. Kom hier. Nee, beter hier. Veel groter huis. Hier, 3 kisten. Oh, koude, ik ben nog gewoon. Nee, ik ga dood. Oh nee. Weg, gewoon. Oeh. Ik ben gewoon lekker aan het lopen. Er is niks aan de hand. Dan wil je alsjeblieft niet meer aandenken. Hé, Nak. Dat heb jij. Akka. Ik had geen wapens. Hoe heb je dan 1 op? Ik moet hem heel even afmaken, hè? Heb ik shotgunkogels. Oh, hey. Ik word gehit. Dan kunnen we zo niet hitten. Revive. Kan niet. Oké, laat me. Ah, handicap, je gaat niet weg. In de fucking deur. En dan, nee, eerst deze en dan overheen wit. Nee, eerst. Kijk achter je. Of is die daar? Zo. Hij is daar. Lekker. Straks rebooten, niet nu. Ah, boven je. Wat is er weg? Jammer. Huh? Nu gaat het komen slecht. Wacht, ik ga even naar beneden. Die. Straks. Ik zei die. Doe even ready. Lekker. Ik invite even in iemand. Wie? Onze boy. Wacht. Ik weet wel wie ik kan uitnodigen. Wie dan? Kijk, ik ga mijn nagellak weg. Oh nee. Onze grote vriend. In de lobby van 1 van de 16. Oh, dat is gewoon zielig. Is gewoon zielig. Wie? Deze doet ook niet, maar ik heb het Dave. Guys, it's been and the niggas went boom. We zijn 10 minuten live, boys.
Mag ik dan die andere achtergrond doen? Denk ik, dit is goed wel. Ja, die is al. Hoezo? Ja, ik vind het. Maar jullie kunnen mij nu niet horen. Dat weet ik. Ik laat hem Wacht, ik ga even proberen als ik in party kan praten. Als jullie in party kunnen praten. Instellingen, audio delen. blauwe vlek. Helemaal blauwe vlek. Kan ik die delen? Wacht, ik ga even iets pakken. Dat mag ik ook doen. Ja, Jackie, jij mag voor mij alles kiezen, mag ik ook voor jou alles kiezen? Ja, maar ik had dit zelf gekiezen. Ja. Moet je ook zo. Dat is wel iets is, hè? Nee. Ik vind het leuk zo. Ik moet voor jou dat doen. Oh, kijk, maak me eens uit. Kan ik eens hallo? Doen? Ja. Twee bedoel ik. Kijk dan. Puk. Puk. Oké, nou, mij helpen. Ik had nog eentje van laten komen. Wat zal ik dat doen? Nee, hoeft niet. Hier is eentje. Ah. Ik ga altijd jouw naam vergeten. Zeg ik, oh mijn Lila. Louise. Ja, dan zie je niet de naam, hè? Van mij. Nee. Jouw naam is echt moeilijk. Ik vind het makkelijk. Ik vind het wel niet zo moeilijk. Hoezo? Gewoon Louise Vink. Lekker veel. Ja, als wie dat is gewoon mama's en mama, mag ik iets van mijn mama? Oké, balloon paan. Nee. Jullie zeggen iets? Jullie zeggen iets? Becky! Oh. Dan, second be there. Wacht eventjes. Dit is een God. Oh, Dom. Adam. Tell me like this. Oh my. Oh my.
heen. Kijk dan. Ik heb hem weer aangedaan. Kan niet. Lekker kijken. Ik ga er eerst in, oké? Is good. Eerst in, oké? Oh, Jackie. Ik heb toch een brachtel hier aan? Ja. Heb ik ook. We moeten even kijken of die werkt. Ik Oh, ga mee. ja. Ik vind dit wel heel leuk. Heel zacht. Nee, ze moeten niet aanraken. Heb jij helemaal... Oh, Cole, ik heb zweethanden. Nee. Moet je dat doen? Ik ben klaar. Ik vind dit heel leuk aan het doen. Ik hoef Wacht even. Ben. Ik dacht zweethanden. Dat is niet zo. Martin. Dat is allemaal niet zo. Martin. Ja, dat is een beetje. Dat zijn niet zo. Martin, kan je nog doen? Yep. Dat is jij ook een beetje nagedacht. Ik mag straks even welke kleurtjes toch? Dat mag je wel doen. Dat is fijn. Ja, ik kan het. Dit is wat een andere stoel. Oh nee, dat kan niet. Wat die kleine stoeltje. Oh, dat je niet daarop zitten. Jij kan wel hierop zitten. Dat vind ik dan niet klein, maar het is wel klein. Als ik kom, zo. Zo kom, dat vind ik fijn. Ik vind het heel fijn, dan ga ik lekker zo. Dat bedoel je toch? Nee, ik vind het lekker leuk om moeten opgevallen. Lekker vallen. Moet je wel een mooie Hoe mooi zou dat doen? Nee, ik kan wel. We zetten echt een muziek. Ja, die kan toch? Ben je het nog omdraaien? Nee, ik wil maar. Ik wil met papa spelen. Ik ga achteruit. Deze kan nog echt wel goed voor papa. Je ogen Hier zo. Ja, dit is het. Mama! De wet, niet de wet, baby mag wel je ogen open. Nee, ik ga het proberen. Oké, wat doe je met mijn ogen? Ja! Oké, die kleur gaat ik ook, maar ik wil eigenlijk heel blauw doen. Nee, mama. Dat kan ook. Ja, maar helpen. Ik ga die kiezen. Mama, nee, oké. Die hebben dan moet ik komen. Heel goed, oké? Heel goed. Ik zal jou die. Heel goed, baby. Ik vind dat het niet heel goed gaat. Wat is dit? Hier, mam. Hier, mam. Mag je ook? Weet je? Ja, ja, zo gewoon niet. Wat is dat? Ja. Kom, kom. Nee, wat is hier? Wat is hier? En wat is hier? Nee, dit moet even stop zijn. Kijk, weet je wat ik leuk vind? Nee, weet je. Hier, wat is hier? En dan weer met opdrachten. Hoe jij? Ik ben gewoon hoe jij? Oh, Jaja. What the heck? Ik kan echt niet Jaja. uitzien. Dit van Jaja. Zo niet. Dit moet zo. Effie, ja? Effie, kijk. Effie. Oh, Jaja. Oh, natuurlijk. Oh, Jaja. Je kan dan voor mij de blauw doen. Oh, Jaja. Je kan voor mij de blauw doen. Mama, Jaja. Kunnen we Jaja. Wil je voor mij de blauw doen? Ja. Jaja. Jaja. Kunnen we Jaja. Die en deze gekozen. Jaja. Mama, Jaja. Ik heb deze alleen gekozen. Laat Oh, Jaja. Mama, Jaja. Nee! Oh my god, ik kon niet bouwen. Ik kan niet meer. Deze? Dat is niks. Hier? Oh, Jaja. Jaja.
Huh? Ik ga het heel netjes doen. Oh, ja, deze niet doen. Ja, ik snap het niet meer. Moet je hier naartoe of daar? Oh ja, hier. Toch? Ja. Hoe oud je bent, ben je ook zo. Huh? Oh, ja. Oh ja, dit hebben we niet gedaan. Ja. Oh, je moet hier weer terug. Oh, twistje. Als het niet fijn is, moet je terug. Oh, ja. Oh, ja. Ja. Wat is dat? Wat komt bij jou? Doe snel, doe gaat daar, omdat ik vind dat fijn. Nee, ga je. Oké, anders kan ik zeggen, anders kan ik doen. Je hebt het geprobeerd, je hebt het leggen. Oké? Ik vind het heel fijn. Dit is oh, Jaja! Jaja! Stop het! Oh, Jaja! We gaan dan... Let's go! Ik vind dit nog. Ik hoop zo mooi. Je gaat nooit weg. Gaat zo weg. Ja, hoe kan dat eigenlijk zo? Dat is gek hoor. Dat doet allemaal. Dat doet het zo. Nee, ja, daar. Nee, zo doen zij dat. Mama en papa doen dat. Bij mama doen zij niet heel snel, toch? Oké. Ja, met welke kleur? Ja, maar. Ja, die kleur gaan welke kleur? Nee, die kleur allemaal anders. En dan. Die kleur. Maar nee. En dan niet die. Wat denk je? Doei. Doei. En niet die hier alleen. Nee. Ja. Stop. Ja. Stop nu. Ja. Ik moet dat doen. Nee, maar jij had het ingezet. Nee. Oh ja. Oh ja. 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 Want ik heb gewoon helemaal zweetvoeten. Ik heb zweethanden. Ja, bij mij kan het wel, maar bij mensen niet. Oh nee. En weet je dat? Nee, dat gaat bij me vallen. Hier gaat bij me vallen. Hier gaat bij me vallen. Of dat is veel te heel veel nagelakken. Nee, het is klein. Mijn is ook te klein. Ja, maar die is nog kleiner. Nog klein, nog klein, nog klein, nog klein. En nog klein. Dat is moeilijk. En nog klein. Ja, met leden. En ik ga iets zitten. En die blauwe moet daar. Nee, die kan ik er niet bij. Ik moet het. Ja, nog klein. Wacht, kijk deze. Wacht. Ja, soms gaat hij niet goed. Ik heb dat bij je gedaan. Maar mag ik niet? Ben we het niet gedaan? Ben we het niet gedaan? Eentje. Het is mijn nagel. Als één druppel maken. Zo, die mag je. Eén druppel maken. Dat is genoeg. En jij kunt een klein beetje.
wat op zo'n gezicht. Oh. Wie heeft gedaan eerste? Ah. Eén druppel weer. Maar dat had ik net gedaan. En dan geef je 1 druppel weer. Wacht, niet start game, niet start game. Ik had gewoon een druppel gedaan. Oké, doe maar. Ik moet even... Dan ik had gewoon een druppel gedaan. Ik kan zo zweet. Kom maar, doe maar. Wat zie je de lamp? Wacht op. We gaan lekker leggen. En leggen. Heel lekker. Wie zegt dat zo? Papa, ga nou weg. Kijk, wel vrienden zijn er weer toe. Nee, ik moet wel eindelijk zien. Mag ik dat? Margriet zit daar. Nee, ik ga niet daar zitten. Wie zegt, ik ga daar zitten. Wie zegt, Inga zei wie het onderwerp is voor mij toch, Becky? Als ik jij... Ja. Hou je bek in keer. Echt niet dit zo doen. Vroeg je heel? Weet ik veel. Shelly, wat is wel Shelly? Maar ook haat zo heel erg. Weet je, dit is wel wat. Dat is wel wat. Ja. Bij Dom, het robot. Ken je ook de robot, hè? Weet het. Wat leuk, hoe kan je heel veel van die dubbel edits van deze, wat jij nu hier te doen. Die dubbel edits, hoe doe je dat? Ik wil met L3 editen, maar ik edit nu met rondje. Een kleine kastje. Dus de motor beneden gewoon. Maar ik wil op L3. Hou je bek, Inke! Ik wil even op L3 dingen doen. Ja, dat wil ik. Hey. Je mag geen ballonnen blazen. Dus nee, dat mag je niet. Geen 20 euro op damage, hè? Ik wil 20 vol damage. Dat doen we niet in, jongen, hè? Ben. Dat is Oké. Maar kan je dat even straks even iets doen? Echt wel? Ik ben al goed, maar met rondje kan ik denk ik niet sneller editen. Ik heb gewoon alleen maar severity hoger gedaan. En dat heb ik allemaal alleen gedaan. Op de PlayStation. Wat? Weet ik. Oh, dat weet ik ook. Ik wil dubbel edits leren. Ja, dat had ik ook hier. Ik heb gewoon binnen zweet aan mijn handen, hè. Ik zit hier dat op te drogen.
5 minuten. Oh! Maar kan je dat even fixen? Ja, wat moet je dan doen? We hebben alleen met al 3 editen en niks veranderen, toch? Dat is van mij. Ja. Wacht. Oké. Gaan we naar het controletje? Gewoon alleen de controletje. Ja. Huh? Dat is niet bij mij. De ene laatste. Wacht. Met dat... Nee. Oh, je moet dat controletje? Ja? Ja. En dan zie je toch links, zie je toch old school, quick build en zo? Oh, school. Ja? Dan doe je de onderste custom. Ja? Dan zie je toch links onder edit staan. Ja, spring, auto, spit of zo. Ben je nog steeds live? Ja? Nee, wacht, misschien kan ik heel snel even aanmelden op YouTube. Hoe heet je account? Ninja, spatie pro 22. Jij erbij? Ja. Oké, ga naar controletje. Heb ik al. Ga je naar kussentje? Kussen? Ja? Doe ik eens terug wat instellingen. Ja, je bent wel? Ja. Dan zie je toch linksonder L3. Klik daar eens op. Ga Ja. naar L3 toe. Heb ik al gedaan. Ja, de stream is een beetje achter. Ik kijk gewoon de hele tijd op L3 hoor. Ja, weet ik maar. Je moet weer op. Oh, zo bedoel je. Nee, ga eens. Je ziet toch linksonder, daar moet je even naartoe gaan. Hier. Zeg maar, je hebt een controletje. Waar staat L3 en boven staat sprint en zo. Daar moet je op klikken, zeg maar, met kruisje. Splint. Oh nee, wacht. Klik daar zo. Deze toch? Custom en dan helemaal naar onder. Ja, ja. Nog eens, ja. Klik erop. Ja, en dan ga je naar beneden. Hier Zie je toch? ergens edit staan. Ja, dat is helemaal onderin. Oh wacht. Zie je daar ergens, hier, daar staat edit. Ja. Nee, dat is de verkeerd, dat is switch mode en edit. Je moet nog alleen maar editen. Oh wacht, dan moet ik dus hier naartoe. Ga ze, nee, ga ze, dan weer naar diezelfde. Ja. En dan weer naar, waar je net als was, bij het kruisje klikte, bij die sprint. Ja. Ja, en dan ga je naar onder totdat je edit ziet. Kijk. Kijk. Ga 2 naar boven. Oh. Naar boven moet. Ik zie dat je daarop staat, maar je moet naar boven. Niet helemaal. Nog eentje. Ja, klik op, kruisje. Ja. Ja, heb je daarop geklikt? Ja. Ga dan naar het rondje toe, zeg maar. Naar het rondje toe. Aan de andere kant staat hij. Oh wacht. Ik kan er niet naartoe. Wacht. Jawel. Moet je R2 en dan L2 hebben. Oh, dan moet je wat nieuw beginnen. Heb je ja, lekker. Oh, naar rondje. Nee, ja, klik erop, kruisje. Oh, kruisje. Ja, dan moet je op kruisje klikken. Ja, ja. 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 Dan moet je op kruisje kli
Ja, heb ik. Ja, oké. En dan zie je, dan moet je alleen switch mode hebben. Niet switch mode en edit, alleen switch mode. Dus ga maar een stukje naar beneden. Deze? Ja, ik loop een beetje achter. Ja, alleen switch mode. Deze? Onder, twee en onder. Ja, ja, die. En nu moet ik toch op cruise drukken. Ja. En dan ga je het opslaan en dan edit je nu met alle drie. En dan voor de rest is alles hetzelfde. Want ik doe even start game. Nog niet doen, doe even joinen alsjeblieft. Oh, sorry. Endgame. Oh, wacht. Endgame. Wacht. Niet beginnen, wacht. Nee. L3 edit je. Oké, wacht. Wacht, hè. En nu kijk ik veel sneller. Nu kan ik veel sneller editen. Kijk, hè. Kom, we gaan beginnen. Reset je tijd even zo. Ik heb jouw tijd reset, je moet alleen opstaan. Nee, niet die kant op lopen, daar ga ik. Andere kant. Reset het goed. Oké, ik leg ja en dan beginnen. Dan moet je de tijd opnieuw starten. 3, 2, 1. En dan gelijk beginnen. Maar dat is echt heel moeilijk. Ja, weet je moet echt oefenen. Je moet ongeveer 2 dagen en dan kun je wel. Maar ik kan echt nu heel slecht editen. Nou, die koolbos. Ik kan helemaal niet editen. Kijk wel naar mij. Kijk naar mijn stream, wacht. Kijk even. Ja, mensen, ik ben echt wel als ik klaar ben, ik ben toch heel erg klaar. Dus. Ik klik heel het rondje. Ik ben nu bij 3. Ik ben al bij 7. Oh, het gaat beter. Als je maar eenmaal bent, ik moet het al 3 editen, gaat het dan weer. Ik probeer nog een beetje te editen. Wat level ben je nu dan? Wacht, ik kan er niet kijken. Wacht. Ik moet even deze level halen.
Ik ben bij 6. Dat valt, oké. Ja! Ja! Ik ben bij 7. Hey Puk, ik hoorde jullie helemaal beneden, hè? Weet ik.
Ik ben bij die fall damage. Ik ben bij 10. Oh, ik ben nog maar 10. Ja, wat? Dat is knap, toch? Het is wel knap, maar ik dacht niet dat ik wist niet meer hoe het was gevolgd met dat ding had. Ik ga opnieuw beginnen met mijn edit. Vanaf level 13. Moonlight. Hier, daar, dat je dat. 11. Is er een deadroom? Ja, er is een deadroom. Babs! Doei! Joe! Ben je fucking serieus? Moet jij ook? Ben je serieus? Wat is daarmee? Als je serieus bent. Ja? Ik ben nu heel irritant op toe. Ben je fucking serieus? Ik ga er zo in, oké? Nee, dat is een kut voor je. Kijk naar mij. Bro, kijk naar mij. Puk. Ja? Kom in de wereld. Kan je naar mij kijken hoe goed ik met L3 ben? Als jij het zegt, dan moet ik het wel doen. Is het goed? Maar ik klik heet het rondje omdat ik mijn rondje had geëdit. Kon jij dit op je eerste dag? Puk. Ja, want ja. Dat is wel goed dan. Hoezo ben je nog steeds live? Omdat ik het wil. Van wanneer?
10 minuten, wat slecht. Wat zullen we doen? Wat? We moeten meer mensen uitnodigen op de party. Ik alle tijd Zit deze party op privé? Ja. Hey Sim, stuur mij een party invite. Stuur hem even een party invite. Oh ja, tuurlijk, wacht. Ik stuur hem wel even een party invite. Brandy Lamborghini fucking kapkars. Doe even de party even op public. Ik heb hem al geïnvite. Wie kijkt naar mij? Kijk jij naar mijn livestream? Oh, hij is weer weg. Yo, Sim. Hey, Sim, mag je op YouTube? Oké, ik ben... Ja, ik ben live nu. Tak, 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 tak. Hou je bek. Oh, dat was jij dus. Opeens binnen 2 seconden 0 kijkers. Ik heb zoveel rugpijn. Breng Lamborghini fucking kapkars. Eén keer was mijn naam Sim. Kijk, ik heb 2 nieuws. Eén keer had ik edit met L3 en ik had iets van een maand geleden 8 uur gegamed. Live gegaan, hè? Cool, hè? We gaan in live gaan. Hou je Goed idee. bek. Sim, welke zin is dit? Sim Salute. Die in groep 7. Groep 7. Ik ging om 9 uur 's avonds beginnen met games met Moortje. Ik ging om 1:30 weg. Ik kom in de ochtend weer om 9 uur. Is hij nog steeds online nu, Moortje? Nee. Mijn PlayStation stond gewoon aan. Ja, want ik noem toen ik de party joinde. Oh, ik suck! Ik ben een beetje moe, want ik heb de hele tijd nog gegamed. Dat heb ik niet gezegd. Dat heb ik niet gezegd, Andy. Oh. We wilden nog goed dat hij helemaal goed niet. Hij zei dingen en nu is er wel iets. Ja, maar ik beweeg nu echt koude snel. Nee, die moet je dan lezen omdat je gewoon een handicap hebt. Cool. Ik ga in 2. En ik en je moeder. Zo. Bios kusten. Goed zo. Hey, ik en Sim tegen jou. Buk. Bro, ik ben koude noob. Nu.
Weet dat mij. Weet ik veel. Ik heb hem bijna nooit Oei, joh, ik kan mooi Engels. Ik bedoel Nederlands. Ik heb hem nooit laten... Oei, joh. Ik kan echt kolen goed Nederlands. Ik kan nog goed werken. Ik zeg gewoon stil, noob. Niet mooi getest, hij is best wel goed in Nederland. Ja. Godjongen. Dat zeggen we niet hier nog, hè? Nee, kaka. Hier is best wel een goede nieuwe. Hoi, bek. Die lijkt te doen. Is goed, Joep. Dat kan maar een baas doen. Nee! Bielen, sorry, Bielen, sorry, Bielen. Ik zag jou met Joey fietsen. Ik zag jou niet. Jij fietst er altijd uit. Langs de tuin. Oh, dat valt mij dan. Dicht bij mij, handicap. Jullie fietsten toen naast die, hoe heet die, dat tankstation toch? Ja, we liepen langs. Ja, daar kon ik tegen mee. Ja, hij woont dicht bij mij, Puk. Oh, Bielen, sorry. Bielen. Hoi, bek. Kijk eens, ja, go stupid. Hey, wat voor teams? Ik wil wel met iemand, Iedereen voor zichzelf. Eerst even kijken, eerst iedereen voor zichzelf. Hey, wat koude noob. Dat weet ik al, Mootje. Grappig, Puk. De handicap. We gaan beginnen met 3 tanden. Mootje, je moet geen disletten met me aangaan. Je moeder is zo slecht dat ze elke dag mannen... Wat? Sta je met spits in de tandas. Ja, ik heb kakka veel ping. Hou je koude bek. Ik doe signaals die gaat lachen. Moet je Ha! Noep. Wie dat is? Noep. Oké, Bielen, sorry. Die op mij schoten. Oh, kom dan. Ha. Oh. Afzien gooit een gekke tunnel. Weg, gewoon loes. Zo, een minuutje ernaast. Oh. Dat doet hij gevaarlijk, Oh. Waar ben jij? Waar is Puk? Ga door. Oh. Je moet een moordje killen. Ja, dan moet je proberen. Nee, ik heb koude veel ping. Ik heb echt kakka veel ping. Ja, maar ik heb koude veel ping, de handicap. Lekker voor je. Ik ben gekilst door snoep. Lekker voor je. Niet van mijn bloeddraag. Oké, ik ben Puk. Sim is veel te slecht. Ja, ik heb 180 ping. Ja, dan moet je elke dag met Jente zeker. Grapje, rustig. Wil alsjeblieft niet meer slaan. Oh, hij hoort hem niet, gelukkig. Ja. Zie je? Wie ga je unmuten? Druk.
Sima, had jij mij geunmute? Nee, ik stuur het. Toen is gewoon weg. Die is weg, man. Hij moet goed weg. Ga naar die. Nee. Inshallah. We brengen allemaal geen fucking kapkars. Kom skybase maken. Ja, echt heel slim hè. Ik ga zo hoog mogelijk bouwen. Niet naar beneden schieten. Handicap. Ja, ik kan mooi spelen, ja. Echt wel ballen. Oh ja, tuurlijk, je hebt geen ballen. Die Simba moet wel heel lang poepen. Breng Lamborghini, ik ga in team 3. De Frank, snel. Ja, nu. Ja, nu. Ja, Sim. Je bent zo goed. Ja, zo goed. Dat je ballen geen eens kan aflikken. Bro, oh ja, je hebt geen ballen. Bro, ik kan hem makkelijk klappen geven. Hij is niet heel sterk. Dikke zip! Waar is die handicap? Waar is de passapas met de hele zip? Waar is die? Ben je nakkie? Ja, alleen maar sprayen. Sniper met de lucht. Ik bedoel, hitten met de lucht. Ik ga hem volgen, die asshole. Hit? Nee, de kakken in. Kanker. We doen de kakara. Met de hele kakara. Actions only, stupid. You say, wait. Spoilway. We doen de passapas met de hele zip. We hebben allemaal zip. Ja, zip. We doen de passapas met de hele klas. We doen de passapas. Dat is forever. We doen de passapas met de hele klas. Nee, oké. We doen de passapas met de hele klas. We doen de passapas. Dat is forever. Wat? Nee. Ja, wel van Paradous. Oké, rustig. Oh. Ik ben zo lang geen lid voor de Puk de handicap. Ik bedoel grapje Puk. Oh, I doe het, Mamora. Ja. Ik heb colorful ping, ik heb 120 ping. Ja, fuck jou, hi back. Teringluier. Oh ja, je hebt geen luier. Oh, wee, baboe, babara, baraboe, baraboe. Ta, chocolate, la. Una foo, and dirty date, quack, chocolate, la.
I wanna poo. Chocolate like dit, la la la. Chocolate like dit, fucking kank. We doen de pasta pas. Met de hele klas. Hey, Divano. Ik ga met Divano. Oké, Puk. We gaan de Dream Team. Ik ga easy winnen, boys. Easy, hè. Hey, laat mij jullie pakken. Kom, daar was je dan. Daar was je dan. Zo dadelijk. En jouw moeder zijn kont gehad. We doen de pas. Met de hele klas. Hey, jullie zijn de laaskoper handicap. Echt jullie vader. We doen de pas. Oh ja, hij kan niet praten, toch? Ja, hij kan niet praten, handicap. Divano gaat springen. Oké, lekker. Ja, hij kan niet praten. Team van 2. Wie wil met mij? Nee, ik wil met het bos. Kijk goed. Jouw keer is goed, ik noek je. Van achter. Niet lijf de moeite. Kijk maar. De handicap doet stoer. Hoezo verraad je jezelf? Wat? Hoezo Oké, verraad je nu ga ik jezelf? echt timer bellen. Oh ja, tuurlijk, ik heb geen telenummer. Ik heb het timer zo niet meer op mijn plaatsen, op mijn zusjes iPad. Noep, hè? Sexy baby, Jackie. Sorry, maar maar alsjeblieft niet in elkaar slaan. Dat is wel het beste. Hoezo beweegt hij niet? Oh, hier. Ja, ik ken het met L3. Ik ben best wel slecht met L3. Ik heb het dus vandaag gedaan. I wanna poo, chocolate like this, la la la. Handicap! Wat is je douche? Azadi. Nee! Iemand gehit? Sniper? Eentje nog. Pak die Divano. Ik heb die aangepakt, weet ik. Als jullie allebei pakken, hè? Echt door koude en ik heb je vader. Lekker zien PFP, zien boy. Hey, praat zien wel. Zien praat via party chat. Oh, nu mag ik ook hard schelden. En pa. Nee, grapje. Hey, nee. Wij gaan bij elkaar. Wij zijn veel beter. Toch? Toch? Ja. Kom. Nee. Hey, wie wil bij mij? Sim wil bij jou. Eén iemand bij mij, boys. Hier. Divano. Oh, ik ga wel in 3. Oh, een poe. Kijk eens bij dit. La. Ja, waarom praat hij niet? Weet ik veel. Dan doet hij ook niks. Deze? Oh nee, laat maar. Oh, zo. Ja, rustig. Als ik altijd niet heel ga, dit is de max. Mooie walkway. Doe maar trein. Zo moet je echt goed redden, hè? Jij bent echt niet normaal goed. Oh, doe je zo? Waar ben jij? Oh, je bent een 5 handicap. Piek dan. Oh, bijna. Oh, je bekkankeroertje. Dit is je vader en dit is je ballenbroertje. Wat? Alsjeblieft, hè. Alsjeblieft. Waar ben jij?
Low? Kom op, mootje. Ga niet naar moeder doen, handicap je. Low? Echt heel low. One shot. Ik heb hem. I wanna poo. That's like this. La. Waar is Sim eigenlijk? Hij is weg. Oké, Divana, jij gaat met je eentje. Jij bent echt heel goed. Oké? Nee. Oké, niet in team 3 gaan. Ja, ga maar in team 2. Mootje, wat ga je van hem bepalen? Hij is even zijn auto zitten. Oké, kom staan. Maakt niet uit. Oh, die man. En Mootje, waarom zit je bij mij in? Omdat je skeren bent. Zegt degene met 3 tanden. Handicap. Hij zit in team 2. Schatje. Okay. Oh, wait. Oh, wait. Hij krijgt een dubbel edit, zie ik al. Oh! Als ik was ik naar beneden, Divano. Je wordt misschien zo dadelijk naar beneden geschoten. Oh, ik help even. Oh, cola, dit is een cola edit gedaan hier. Nee, ik val naar beneden. Oh my god. Oh my god. Waar is die? Hey! Waar is die? Wow! Hij zit in een cirkel. 3 keer hit. Laat je niet hitten. Mohammed. Ja, hij is low. Oh, ik ben 4 AP. Help. Ja. Moet je gaan niet sprayen, jongen. Handicapje. Ha. Divano? Handy. Divano. Die Zippy. Oh my god. Oh my god. What the fuck? Back! Dit was niet de plan. Sorry. Ik pak die launchpad. We're going. Kom meteen de noob pakken. Waar is de noob? Ik heb een launchpad. Kom. Die. Oh nee! Oh Kaulo, je hebt echt jouw ballen. Die. Laat me. Kom pushen. Ik heb een launchpad. Wacht hè. Ja, de gangsters komen hè. Nu moet je eruit. Ja. Oh, wat? Huh? Hey, ik zag je niet. Je bent sowieso in de cirkel. Ah! Schatje. Hey, sorry boys, niet slepen. Ja, Mootje, ga weg. Koude Mootje. Echt, Mootje, ga niet zo spelen. Left but slap, left but up, left but up, left but slap, left but up, left but slap. What's your name saying? Get stop. King. Ha. Oké, ik ga niet met Divano spelen, hij is kakker goed. Hé, hoezo ben je geliefd?
Handy. Puk. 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 Puk, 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 puk. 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 Okay, but you know that's fine. And I know I'm mine. Okay, but you know that's fine. Oké, je reageert niet. Oké, dan ga ik wel weg. Yo. Yo, hè.